je nieuwe album heeft ook een boel duetten. Is er nou iemand waarvan je zegt van, ja, maar die had er eigenlijk op moeten staan en die had ik zo graag op mijn album willen hebben? Ja, tuurlijk had ik heel graag met Benny als duet had. Dat was heel mooi geweest, maar dat heeft helaas niet zo mogen zijn. Ja. Zijn er verder nog mensen die nu nog bij leven zijn waarvan je zegt van ja, er zijn er wel, maar dat durf ik niet uitspreken. Nee. Met wie had je graag op een duet nog willen zingen? Nee, Bryan Adams niet hoor. Nee, met wie ik graag een duet zou willen zingen. Er zijn mensen waar ik heel veel bewondering voor heb. En er zijn er twee. Dat is Wilke Alberti en Rob de Nijs. Die vind ik, dat vind ik twee die echt ontzettend de moeite waard zouden zijn voor mij. Maar Rob heb je net nog aan de lijn gehad. Rob, die spreek ik af en toe al. Die kom ik ook tegen bij optreden soms, ja. Dus wat let je? Ja, nou misschien stiekem zo. Dat ik het ooit wel eens durf te vragen. Nee, ik weet het niet. Hij weet het nog niet. Nee, maar zoiets komt ineens, weet je. Hoe zijn die duetten ook ontstaan? Gewoon, toeval. Er ineens iets valt je in en je neemt contact op met die andere en die zegt gewoon ja of nee. En tot hiertoe heb ik nog geen nee gehad, dus daar ben ik heel blij mee. Dus die twee die bovenaan je verlanglijstje staan, die moet je eigenlijk gewoon nog een keer vragen? Ja, ik stop ook nog niet, dus ik heb nog tijd.